een aan de anderen en laat het feest oplaaien. Met alle feestgeluid wil onze viking hier naar huis. Dan remt men nog eens aan de bel, vanavond gaan we naar de haaien. Jippie, jippie, haai, haai, met je viking in het land. Dan doen we heerlijk uit de land. We zingen haai, haai, jippie, jippie, haai, haai. Iedereen begint met een spat alcohol. We zingen haai, haai, jippie, jippie, haai, haai. We zingen haai, jippie, jippie, haai, haai. Ze zegt hij is mijn koning, maar alles mijn geluk. Met veel mannen zijn, er kan niets meer stuk. Maar ik zie maar Willem wel, ja ze heeft het al gezien. Haar liefde voor Willem is puur en bovendien. Ze lacht en ze danst. Zij heeft de vaste klantenkring, die is zo groot. Zij is de dochter van de grote boer. Maar vele mannen die noemen haar dood. Zij is de dochter van de grote boer. Vele mannen, ja die noemen haar dood. Even stop, nee dat komt toch zomaar niet. Oh, even stop. Nummer 1 bier! Een lolly. Wie wil een lolly? Wie wil een lolly hebben? Ik heb wel een lolly. Ja, kan nog. God nog niet. Moet jij een lolly hebben? Wat een heerlijk begin. Het virus begint zijn werk te doen. Ik zie al wat losse heupjes. Lekker los. Het was een geweldige optocht, maar er was wel één terugkerende klacht. Wat vind je van het bier vandaag? Ja, het is wel lekker, maar ik vind het vrij duur voor wat het is. Het is maar festivalbier uiteindelijk natuurlijk. En dan hebben ze het lef om meer dan €3 te vragen. En wat bedoel je met festivalbier? Ja, ze hadden gezegd dat het kouder is dan normaal en dat daarom naar waterzui smaakt. Maar ik denk zomaar dat het gewoon aangelengd is met water. En dat is minder lekker. Tuurlijk. Ik wil alle alcohol. Ten eerste hebben we natuurlijk het mooiste weer in jaren gehad. Hartstikke druk op de markt, langs heel de optocht. Overal hartstikke ramvol met mensen. Fantastische wagens, mooie groepen, mooie individuelen. Ik denk dat wij nu heel blij mogen zijn dat we deze optocht zo hebben gedaan.